Eerste thuiswedstrijd in de topklasse voor Snitswit-Zwart. WK Keertsen feestelijk van start. En topfavorieten worden verrast op NK vierlepen. Dit is de sport van maandag 27 augustus. Goeien en welkom bij Boppenslag. Het WK Keertsen is begonnen, maar juster wie ik de klassieker in Bitgem, ik daarvan verslag. En omtinken voor Aleida Noorbruis. Ze komt uit op de Paralympics. Maar eerst voetbal. Met een oerwinning in de competitie en het heljen van de tweede ronde in de landelijke beker is Snits-Wit-Zwart het nieuwe seizoen als topklasser goed begonnen. Verleden week wonnen de Snitsers verrassend van Haaglandia en Waansdie waard naar penalties woen van Jodan Boys. Juster spelen Snits-Wit-Zwart haar tweede competitiewedstrijd in Linden. Snits-Wit-Zwart promoveerde verleden seizoen naar de topklasse. Harkemassa Boys degradeerde. Maar hij ging net naar de haakklasse. Hij kies voor Linden, Romano Denneboom. De eerste helft die gaat liek op. De Snitsers haast zelfs wat kansjes. En dit is na 34 minuten. King, hier maar de kopbal. En dan dit. Is dit geen hands? Dit is toch hands, liek het mij, van Nick Ripson. De kopbal van King. En dan de onvierder van Linden. Duidelijk, de hand gaat naar de bal. En dus hier deze bal op stipmaten. Maar scheidsrechter blank jouwt geen penalty. 44ste minuut. Van Loenhout bij Amersgiel. Goede combinatie. Dit is een mooie 1-2. Keertsen maar Romano Denneboom. Dan in één keer de uithaal. Het schitterende doelpunt van Salim Amersgiel van Linden. En die komt op een 1-0 vastsprong. Dit is de eerste 1-2. Amersgiel gaat terug. Dit is de tweede 1-2. En in één keer op de pantoffel. Richting de kruising. Een schitterend doelpunt. En hij, de keeper Kevin van der Meulen, is mooi leuk. De tweede helft dan. Batalla naar de Jong. Maar dan komt van der Veen. Slingert hem met 16 meter gebied in. Goeie kopbal. Dit is een hele grote kans. Ja, dit is de kans op de liekmaker. Maar de nieuwe spits van Snits faalt King. Hij hier wel niet mochten. Dat moet natuurlijk wezen. 1-0 nog heel te staan. Slordig balverlies hier. Van Marco van der Veen. En dan de omschakeling. Amersgiel. Een heel soort romte voor hem. Ja, rim maar terug. En Utelli. Ja, Verzels. Een heel eenvoudig doelpunt van Linden. En die, ja, Sassoon je toch steeds beslissen hier deze wedstrijd. Hier gaat het eigenlijk al mis. Het balverlies van Mark Hommer van der Veen. En Amersgiel scoorde in de eerste helft al vrij. Krijgt een soort romte. En mooi dan inzitten. En dit keer is hij wat rustiger van de Meulen. Dit is iets waar tot de vol alles om rond te komen. En komt dat ik. Prima doelpuntje van een van de twee spitsen van Snits. Kees Smaal. Komt op een 11e minuut. De vastzet. Vrije traap van Marco van der Veen. Ja. Een echte spitse goal. Prima doelpunt van Kees Smaal. En dus weer waarom in de wedstrijd 2-1. Dan kiezen dan misschien nog zwaarder voor een stuntje. Want Linden toch wel een van de titelkandidaten dit seizoen. Balverlies van Daniel Bennik. Speelziek, wordt Jip Stewart, zit het 16 meter gebied in. Oh, dat is de oertreding. En dan is de vraag, is die in het 16 meter gebied? De oertreding van Daniel Bennik. En ja, en die is in het 16 meter gebied. Hele kaart. En dus een penalty. De oertreding wordt inzetten boven het 16 meter gebied. Maar de oertreding is toch echt in het 16 meter gebied. De oud-prof John van Loenhout. Maar dan die drukmaatje. En dat dotter. Hij brengt de score op 3-1. En dus is daar de nederlaag voor de Snitsers. Ze kwam lang goed mooi, maar uiteindelijk wint Linden met 3-1. Tja, na de winning van verleden weekend nou in de thuiswedstrijd dus verlies. Maar toch winnen ze net volle minder als Linden. Vond je Linden de terechte winnaar? Nee, om eerlijk te zijn niet. Want Linden was net als Joden Boys. Veel aan de bal, maar ze creëerden niet veel, snap je? Ze creëerden niet veel, dus op zich niet. Als wij dan onze kansen afmaken die wij kregen, dan zoals ik zei, dan staat het nu 3-0, niet 3-1. Van de ene kant moet je ook reëel zijn en zeggen van oké, hij creëert ze wel. En daar moet hij dan scherper in zijn. En dat, voor rust krijgt hij ook een bal bij de tweede paal. En na rust, ja, volgens mij kan hij er alles mee doen. Hij kan nog een biertje drinken, volgens mij, maar dan schiet hij hem te wild in. En, ja, hij is ook nog maar één met 22. En
die kansen die we op dit niveau krijgen, daar moeten we veel zakelijker mee omgaan. En dat vind ik ook in de hele manier van spelen, dat we veel zakelijker moeten zijn. Sportclub Cambuur is in het eerste verlies van het seizoen onroen. In en Tjen Eindhoven gingen de Leeuwters onedig met 2-1 onderuit. Cambuur had het verlies in Eindhoven om hemzelf te tanken. Maar dat krijgt in eerste instantie een protokansen. Dit is in de eerste helft. Facet de Leeuw, kopbal van Rozen op de peel. Dan Broekhoff 1 keer, Broekhoff 2 keer en dan ook nog Oebele Skokker. Maar Brahim Zari, de keeper van Eindhoven, had zijn goals in. Hoe is het mogelijk? En ook in de tweede helft binnen de beste kansen van Cambuur. Facet Drosten, kopbal Hemmen, boetekant peel. En zo lieten de Leeuwters na om de score iepen te breken. En dan zul je altijd zien dat er aan de orenkant wel valt. En dat Batek. Slop verdediging bij Cambuur. Soufiane Dada krijgt alle gelegenheid om uit te helien. En dan is het 1-0 voor Eindhoven. En mat Cambuur in de achtervolging. En dat docht het ook. Hoekskop van de Leeuw. Ongelukkig in eigen doel werken. Troch Fries de Schilder. Het is 1-1 en Cambuur wil meer. Maar krijgt het lid op de noos. Opnieuw zit de verdediging te skutteren. Serhat Kots tussen 3 4 man terug en dan Boerdoekse Hielendal vrijlitten. Zo wint Eindhoven met 2-1. En na 2 overwinningsopriegen verliest Cambuur voor het eerst dit seizoen. Het fietsendan Liewe Westra had de 23e editie van de Ronde van Denemarken op zijn naam skreun. De hutfietser van de 10 startte snel in de gele liederstrui aan de laatste etappe over 164 kilometer van Slagelse naar Frederiksberg. Zijn vastsprong kwam in de slotetappe net meer in gevaar. De winst wie voor de Brit Mark Cavendish. Westra is na Servais Knaven de tweede Nederlander die de Ronde van Denemarken wint. Het is zijn tweede grote succes dit jaar. Jeder al won Westra een ritzege in Parijs-Nice en water Nederlands kampioen tijdrijden. Voor het eerst is er een wereldkampioenschap keertsen in Friesland. Landen uit Zuid-Amerika en Europa strijden om 4 titels. Waaronder die van het Frieske keertsen, maar ook het Largus, dat Oranje de wereldtitel in handen had. Just de jong wie de officiële opening van het WK in Frencher. Voordat al die keertsers uit die 18 landen van de wereld sporthal de treien binnenkomen, wordt er nog druk oefenen voor de openingsceremonie. Want die mat vanzelfs wel goed. En het gaat goed. Here they come, Argentina! Belgium, Chili, Costa Rica, Colombia, Spain, Uruguay, Nederland! En dat is vanzelfs de belangrijkste, het Oranje team. Ze worden als helden ontvangen in de treien. Het is dan ook wichtig voor Friesland. Ja, tuurlijk. Dat maakt je net vaak mooi. En vooral net als je nog actief keertje. Ja, dat je vregen wordt natuurlijk ook aan het worden. Maar nee, geweldig om dit mooi te maken. Er moet een hele clubje rondkomen, maar 24 man of zo. Die jaar in het Oranje gekleed binnen. Ja, en als je juist hoe het al leeft, hoeveel mensen kan er nou ook alweer binnen. Ja, dan is het toch een eer dat je in het Oranje uitkomt. Ja, je hebt een gevoel van dat je van Nederland keertsen en dat is een gevoel van marmerkoer. En ja, keertsen is gewoon een elite team op zich en dat is een toernooi op zich. Ja, nou kom je van je eigen land uit en ja, nou binnen alle keertsers eigenlijk weer in. Allereerst van harte welkom. Van harte welkom bij het wereldkampioenschap kaatsen 2012. En is het niet een prachtig gezicht? Al die landen en al die kleuren hier. Voor het keertsen denk ik dat het een hele goede reclame is. Ik hoop dat er van de weekend heel soort mensen komen te zien. En er zit hele leuke spelvormen bij. En ja, keertsen is leuk, maar er zijn nog meer leuke dingen dan keertsen. En dan bloedt het heen. Nee. En dan het echte officiële moment. De opening van het WK keertsen 2012. Ik denk dat het een hele mooie kans is om eens Friese keertsen natuurlijk aan al die orenlanden zien te letten. Ik de posities van het dameskeertsen, dat is bij ons een hele mooie, netjes gelijkwaardige positie. En dat is in heel soort landen is dat lang net het geval. Uit de Belgen en de Fransen, die ja, dan zeggen ze maar in ieder sectie, je nou je met ophouden, want we hebben niks meer van je. Nou, dat hebben we eigenlijk net. En op zijn juni keer vanzelfs een demonstratie van het Frieske keertsen net ontbreken. Maar op het WK worden er volle meer varianten spelen. Het is natuurlijk aan de andere kant leuk om die orenvarianten hier een keer te zien. En nou, ik hoop dat het Friese publiek daar ook van genieten zal. Ja, dit elke die in het witte keertje is dat elke een van haar. Bijvoorbeeld het Largus werd ik al maar door.
Ja, daar zitten hele leuke dingen in. Er zit heel mooi keertje in. En als dat een beetje spelen wordt op niveau, nou, dan is dat echt een heel leuk speeltje. Ja, ik ben een van de 12 opslagers. En ja, dat is voor mij wel een hele wichtige rol. En in dit speeltje hebben we een heel soort lengte. En dat is wel de basis van dat speeltje, denk ik. Dus ja, ik heb een goed gevoel, absoluut. Bij het Largus hebben we de vrouwtitel. Maar er is zeker één vrouwtitel te verdienen. En dat is die van uw eigen Frieske keertsen. Of net teken? Ja, in principe mag je dat wel winnen. Ik denk dat het Oorland gauw te hut ging, heel het Friese spel. Want de oorspelvarianten zijn toch wat trager, wat langzamer, statischer. Dus ik verwacht dat we dat winnen gaan. Maar ja, je weet het nooit. Ik kan in een Zuid-Amerikaans land kan best tot gekke dingen in staat wezen. Dat weet je net. En zo eindigen de openingsceremonie juster in Frencher. Vanaf Joet wordt er volledig keerst in Friesland. In verschillende varianten. Bij ons op internet kunnen je alle middags van 3 tot 4 voeren beelden zijn van het WK keertsen. Maar morgen ik in ons nieuwsprogramma Joet omteken voor het wereldkampioenschap. En waarom naar het Friese keertsen op de PC? Nou is het de belangrijkste keertswedstrijd van het seizoen in de vrije formagecyclus. De Van Aysma-partij in Bitgem. Het parcours van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Iseger is altijd en overal de grote favoriet. Ze haast alles al reswoen, zei ik Daniel Iseger. Op die ene naai, die Van Aysma-partij in Bitgem, die wil hij nog heel graag een keer winnen. En hij is er dichtbij, Daniel Iseger. Want hij zit hier met maten Van der Bos en Triemstra in de finale. Tjen, deze man reed Pieter Triemstra, maar Jan de Groot en Pier Piesma. Maar het gaat verschrikkelijk min met Iseger en zijn maten. Het is nog wel een boppenslag, maar ze staan met 5 om in achter. Hier in het eerst, 6 fjouwen voor. Maar ja, weer een boeteslag van Gert-Anne van der Bos. En dat is het euvel in dit eerst. 4 om in en 6 gelijk dan. Gert-Anne van der Bos. Hier. Een keerts of net? Nou, die bal wordt toch gekeerd. Er is Jan de Groot nog op lief mij. 4 van min, 6 gelijk en een liedje keerts. Er zijn dus wel wat mogelijkheden van de parcours van Jan de Groot. Dat hier dus verrast ontnauwt daar. Dit is Daniel Iseger. En de keerts is in dat geval bij. Dus ze leven nog. Het wordt van 4 van min, 4 om het 2. En ze komen zelfs mooie kinderen 6 voor Gert-Anne van der Bos en die. Maar ja, dan mij die bal vanzelfs net weer boeten slaan. Gert-Anne van der Bos. Dus 6-2, nog wel een vastbrong. Dus de bal is wel in. Maar dat is een prima bal van Renze Pieter Hiemstra. Zit goed de kids de hele dag al en ik in deze finale. En dus 6 fjouwer. 4 om het 2, maar nog wel 6 fjouwer voor Daniel Iseger. Bal achterin bij Pier Piesma. Die gaat rocht in de boppen. Sterker nog, ja, hij gaat boppen. En dus is die skinner 6 vastsprong fot. Sterker nog, ze stingen voor de tweede keer op het deer. 4 om het 2, 6 gelijk. Hier, Pier Piesma kind die een werkmaatje, maar dat is een goeie tussen die zijn bal. Rekkert die bal nog wel en maakt er een keertje van. Een keertje, dus mogelijkheden. Jan de Groot bij de opslag. Teke Triemstra rekkert die bal helemaal verkeerd. Een knapper. Dus is de overwinning van het parcours van Jan de Groot. Ze keert zelfs prima, maar het probleem lag bij de opslag van de tegenstander bij Gert-Anne van der Bos. Hij maakte te volle flaters. Praat ik al in de box van, nou ja, we gaan zorgen dat we Renze miskeertsen. Want Pier en 7 rondlopen ervoor net geweldig uitslaan. Nou ja, dan die dingen maar achterin. En dat je dan vanuit het eerste dat net doet, dat is dan voor mij niet naar wens. Nee, dat is het eufemisme van de dag, niet naar wens. Dan baalt als een stekker, want hij doet net wat je hem afpraat. Nee, inderdaad, dat gebeurt er net. Maar ja, dat zei ik. Ik kreeg het met de coach gewoon. Ik kan eigenlijk net leuk op de jongens worden, want ze slepen mij wel eens naar een prijs daar. Nee, je misleert dat. Ik denk hoe wij vorig jaar inderdaad altijd kaatsen we nou goed, degelijk, optimaal profiteren van de fouten die we van de tegenstander kregen. En dus wint hij de fiets, de eerste prijs. Het is zijn tred op Riegen en als een lieds ben, zo blijven ze ermee. Nou ja, sta ik helemaal bij in de schuur. Er staan er wel 2. Vierleppen dan, zo'n 1922 is het Nederlands kampioenschap Vierleppen de ultieme strijd tussen de Hollanders en de Friezen. De laatste 6 edities leveren maar liefst 5 keer goud op voor een Fries en dat weer Bart Helmholt. 1 keer woon zijn Hollandse chimpol, Jacco de Groot. Deze beide leppers binnen de enigen die het eer de 21 meter kwamen. We volgen nu de 2 topfavorieten op het NK in Driels, werd het duo concurrentie uit onverwachte hoeken kregen. 21,25 meter is het PR van Jacco de Groot, de Hollandse kampioen. Bart Helmholt had nog een hoger PR, 21,51. Er zijn 2 mensen die 21 meter springen kennen.
Ben dat ook de 2 favorieten? Ik denk dat Jacco en ik altijd de favorieten zijn, maar of wij alleen nog maar die 21 meter kunnen springen, weet ik niet. Theo zit er vorig jaar met de FK al dichtbij natuurlijk. En Isbrand is ook aardig aan die kant op kwam van hier. Dus ik denk dat er meer binnen die het kennen. Alleen er echt wat makkelijker dat ben Jacco en ik toch, ja. Het gaat gewoon goed dit jaar. En ik heb me weer wat verbeterd. En ik zit lekker in mijn vel vandaag. Dus ik voel me zeker een kans hebben. Bart Helmholt begint met zijn oren. Kinderen voortdurend de wedstrijd inbreken. De Pols gaat redelijk staren voor. Hij kan hechten pakken en dan komt hij in de buurt van dat baltje. Dus Bart iepent met een dikke 90 meter sprong. Het is heel simpel, de beste wint. En vandaag probeer ik dat te zijn. Ja, en wat kan Jacco de Groot? Hij is toch eigenlijk wel, mij Bart Helmholt, de topfavoriet. Maar ja, hij begint toch wat zunnigjes onder deze wedstrijd. Hij kan net te safe springen, want dan wil je samen uit die finale wipt. Hij springt wel heel makkelijk, hele dikke afstand, een paar 21 meter, al beteerd in het seizoen. Maar de laatste weken littert het een beetje afweten. Dus ik ben wel heel benieuwd wat er in zijn eerste 2-3 sprongen laat zien. Maar uit onverwachte hoeken krijgt de wedstrijd een enorme wending. Dus je hebt sowieso slachtoffers daarin. Anne Galema en no bloed de stok al heel mooi staan. En kinderen dan die stok uitklimmen en een uitsprongen. Ja! Wij gaan hier de eerste 20 meter staan. En Sint-Pierre stier op 20.04. Dus dit kan wel eens zijn beste sprong ooit worden. Maar dat dit de finale plak is. Prachtig uitklom. En die uitsprong. En hij is helemaal waarom in die top. Ja, wat zijn wij benieuwd. 20 meter 63, een formidabel record. En dit binnen afstanden werd zelfs de toppers wel even van verkleuren. Want hiermee kun je zomaar Nederlands kampioen worden. Ze drinken die binnen uit. Jacco de Groot springt hij en dan naar een finale daar. Oei, liet het echt onder de taal. Maar dan Inhelly. Ja, dan slag het dat net. En dat is dan een top 10. 4 keer kwam hij al over die 21 meter. Maar in deze wedstrijd net eerst over de 20. En dan ben je afgeserveerd. Het niveau lag hoog vandaag en ik maar ik denk Theo is nog 19-4. Nou, ik moet er nog overheen en dat wil je dan ook dolgraag doen. Ja, als het niet lukt dan is het gewoon balen en je kan alleen jezelf de schuld geven dat je niet goed kan springen als het moet. Geen finale voor Jacco de Groot. Bart Helmholt met heel 4 voor de titel. En Anne Galema, die zit in de wachtkamer. En Bart Helmholt, wat kan hij doen in zijn allerlaatste sprong? Want hij maakt verder als 20-63 en hij komt niet ook in het boltje. En dat zou wel eens heel verrassend wijzen kennen. Het weer nog steeds net de perfecte sprong. Hij ging nog steeds vlug. Maar dan weet hij toch hem bij naar dat baltje te loeken. 20-56. Dat betekent een paar centimeter te kwad. Geen Nederlandse titel dit hier van Bart Helmholt en Anne Galema. Het is vaak ooit zo dat er de cracker heen wipt, maar ja, het krijgt net in de macht als kind. Dus ja, dat is mooi dat je zo uitpakken kan. Het is net oors, maar er genoeg aan mij nemen en ik hier natuurlijk graag na zo'n seizoen afsluiten wil met een titel. Maar aan de andere kant kan ik alleen maar heel positief wijzen over mijn seizoen en hoe de wedstrijd duurt. Ik heb gewoon goed sprongen. En je hoort slaan er iemand die beter weer. Hij had gewoon volle 40 missprongen. Dus dan ben je terecht kampioen. Nederlands kampioen senioren Anne Galema. Bij de 4e slag denk ik, ja, voor mijn vader wel goed. En jij is het vaak aan de coach gewoon, Ryan achter die. En ja, als het op zijde valt, ja, dan neemt het wat ouder, dat volume. En nou gewoon, ja, go. En dan denk je, ja, trok in. En ja, als hij uitsprong, als hij eruit zweeft, ja, dat is een schitterend moment. Joh. Daar doe je het voor als vielhebber. Echte blijdschap. Woensdag beginnen in Londen de Paralympics, de Olympische Spelen voor lichamelijk beheinde sporters. Een van de deelnemers is Aleida Noorbruis van Oerterp. Komende vreed sturen we een documentaire uit over deze jonge hutfietser. Aleida is linkszijdig spastisch. Zo'n een jaar zit ze in de nationale hutfietsploeg en ze giet als een speer. Aleida is een supertalent, maar vooral iemand die een doel voor eigen had. En als ze een doel voor eigen had, dan wordt dat heel ik. En de doelen en het trotsettingsvermogen. Nou ja, kennelijk toch ik talent.
Ja, dat maakt het al dat het misschien wel heel snel gang is. Ja. Juist de begeleiding en het allerbelangrijkste, een omgeving waarin ik me goed viel. De specialiteit van Aleida is baanhutfietsen. Dit jaar werd ze wereldkampioen op de 400 meter sprint in een wereldrecord. Boenscoach Elke van der Wal uit Holvert had Aleida bij de ploeg hellen. Zo nou en dan ook een nijtalentje en ik denk van die moet eigenlijk al mee, die moet geclassificeerd worden of die wil een keer zien tussen het internationale veld. Dan jou ik in een koers en dat had ik bij Aleida ook gedaan en vanaf toen ging ze als een raket. Komende vreed om 11 uur de documentaire van Boerje Vreemd over Aleida Noordbruis. Hij wordt alle uren herhellen. En dit weer de sport van deze man die zo'n 20 augustus vreet dus die documentaire over Aleida Noordbruis. Nou dadelijk keer naar het Nijs en Joet. Een heel mooie joent te wensen. Doeg.